Het huis onder Striekelines stiet de keep. Dat wie nevens de zoon van het slachtoffer het verlegje voor de 2 oervallers om te bellen. Bij de rondleiding waart de 23-jarige bewoner door de 2 onvallen. Ze binnen bij hem binnenkwam, daar is een worsteling het de plak van. En daarna is er versboen en daarbij slim vervoeren rekken, zoals Sky. De zoon van het slachtoffer vertelt dat zijn huid helemaal versboen waard met duct tape. Van bopmond onderen, zelfs hoe zijn moelen en oer zijn nekken. En wie benauwd een moment dat er net adem krijgt in de soer, dat er het lippen litte soer bij deze oerval. Maar hij slag erin om in de keuken te komen, daar had er een mes van en doe koerde hem zelfs losmaatje en alarm slaan. De 2 oervallers wienen door uit nooit. Buurtbewoners zeggen een grieze VW Polo of Golf, maar hege snelheid door de buurt rieden. Ik stond hier buiten een sigaretje te roken en ik zie in één keer in een rotgang een auto hier de straat doorrijden. Mijn idee, een grijze Golf. Die keert daar, vliegt de andere kant op, keert weer. En toen stond ik hier op een kruisje zo van jongens, een beetje rustig rijden, want dan spelen hier kinderen. Toen zijn ze rustig gaan rijden, maar toen zijn ze vandoor gegaan. En een uur later toen mijn dochter van school kwam, toen zei ze papa, er staat allemaal politie. En toen ben ik eens gaan kijken van goh, wat is hier aan de hand? Joert had de politie voor het eerst met het slachtoffer van een oerval praten kennen. De 2 oervallers hier een eerst Europees uiterlijk. De ene is rond 30 à 40 jaar oud, tussen de 1,74 en 1,84 lang. In een stevig postuur. Zijn Nederlands wie slecht en hij donker kleding aan. En er wie een tweede man bij hem, die weer wat lietser, tussen de 1,70 en 1,74. En wat opvoel daar wie zien noos. Dat wie een echt puntige noos die wat de onjouwer onjaan had op dit moment. Bekend is dat het slachtoffer regelmatig goede keepstingen had op internet. Uit de wenning binnen tal van weerdevolle bezittingen meegenomen, maar een correcte inventarisatie moet nog maken worden. De politie roept mensen niet wat zoen hebben op om haar te melden en dat geldt ook van mensen die de aanroende dagen wat van hem al kocht hebben.